moet onmiddellijk naar het ziekenhuis vertrekken. Nee, je moet nu vertrekken. Rustig, Helene. Ja, toch? Lina is op komst. Een uitslag. Rustig, Leen. Rustig. Ja, Jan, ik zit ook vast. Zorg dat ze neerlegt op de achterbank. Daar zijn de rennen dan. We gaan naar de finale. Alle fouten. We gaan naar de halve finale. En het is weggekoppeld. Die al eerst uit het bot komen. Hallo. Zit jij Rita? Ja. Ik ben Danny. Dag. Kom er even bij. We zijn boven. Ik ben Rita van den Bos. En ik ben alcoholist. En ik kom hulp zoeken. Welkom, Rita. Mogen dames en heren, een applaus voor de overwinnaar. Lady Thomas. Lina is daar. Ademen, ademen.
Da-da-da-da-da.